Beethoven nu doof aan zijn linker of zijn rechteroor? En welke van de twee was het die Vincent van Gogh verloor? Verborg kleine Napoleon zijn linker of zijn rechterhand? En is een zeekomkommer een soort weekdier of een waterplant? Ik heb het ooit geweten, maar ik ben het glad vergeten. Is stuurbord links en bakboord rechts? Of is het juist net omgekeerd? Is een gebed genezen, nu wel of niet gediplomeerd? Ik heb het ooit geweten, maar ik ben het glad vergeten. Maar die ene keer dat jij me wilde kussen en ik eventjes je handen voelde strelen op mijn huid, staat gegrift in mijn geheugen, dat gaat er nooit meer uit. Gewoon omdat me nooit iets mooiers overkomen is, en omdat ik je van dag tot dag zo mis. Staat een volbloed Arabier op poten of op benen? Wat hield het Marshallplan nou in? Geld krijgen of geld lenen? Is een kiwi nou een vogelsoort? Of is het soms een tropisch fruit? Heeft Oswald nou die moord gepleegd? Of ging hij na zijn dood vrij uit? Ik heb het ooit geweten, maar ik ben het glad vergeten. Maar die ene keer dat jij me wilde kussen en ik eventjes je handen voelde strelen op mijn huid, staat gegrift in mijn geheugen, dat gaat er nooit meer uit. Gewoon omdat me nooit iets mooiers overkomen is, en omdat ik je van dag tot dag zo mis. Als ik me niet vergis ben je weggegaan, omdat ik toen de moed niet had te zeggen dat ik van je hou. Zo mis, van dag tot dag, zo mis. Linda de Mol met een nummer dat geschreven is door Henk en Henk van het Goede Doel, Beethoven.